Dit is de nieuwe motor van de Nederlandse bobslieden. Sieber Jansma en Jeroen Pieck. Bij dit team is beziekje de Olympische Spelen van 2014 in Sochi te helling. Daarvoor binnen we mij als team teruggegaan naar Vancouver. Maar het moet wel, wij willen daar wel heen om daar een prestatie te zetten. We gaan er net heen om daar mee te doen. Dus dat is voor u het belangrijkste, dat wij aanknopingspunten vinden dit jaar en komend jaar we zijn de goede wij. Jeroen Pieck is een van de nijkommers. Hij komt uit de atletiek en wil nu als professioneel bobslieder aan de slag. Het is voor mij nu fulltime. Ik ben gestopt met werken, gestopt met school nu. En ik kan me volledig op deze aankomende winter richten. Binnen de Olympische Spelen voor die helper? Ik hoop het wel. Ik ga er wel voor. Het team is nu klaar en staat er goed voor. Ja, goede trainmachinaal, een goed programma staan. Ton Leenders als krachttrainer en Jeroen van Os als rentrainer. Nou, dat gaat hartstikke goed. Jongens, vooral daarna jongens, goede progressie maken. Ik ben zelf ook goed in vorm als ik zo nog meer kracht waren en mijn tests waren. Dus ik denk dat het team fysiek er goed voor staan. 1, 2, 3. Vanzelfs is de geschiedenis van de Oude Winterspelen in Vancouver. Stuurman Edwin van Kalker woe net starten in de Fjouwermansbob. De baan zou te gevaarlijk wezen. In Kwarten stiert Jansma op een ei, maar Van Kalker onder start van dezelfde baan. Het is gewoon een wedstrijd die in het programma staat. En daar vallen gewoon punten bij in, dus dat moeten we gewoon waan. En ze hou als het goed is als de baan wat onpast. Dus ik ben benieuwd naar hoe de baan staat. Voor de rest is het echt een mooie baan. Het is mooi om jou. Ik vind het leuk om daarheen te gaan. Dus ja, ik zocht op zich ook wel naar uit om naar dat te gaan. Er is de Antje besluit maar één doel, de beste worden.